Hallo, mijn naam is Kim van Arensbergen. Ik ben voorzitter bij Stichting Lefteam. En Stichting Lefteam faciliteert projecten voor jongeren die uitgevallen zijn op school. We zitten hier op een centrale plek in Blauwdorp. Dit gebouw stond vrij en hier is het ook allemaal begonnen in Blauwdorp. Vandaar ook de naam Coöperatie Blauwdorp. Een belangrijke plek voor de mensen in de buurt, voor de buurtbewoners. Want ook zij kunnen hier straks in de tuin hun groentebak gaan bijhouden en hun eigen groenten kweken. Daarnaast komen de vrijwilligers ook uit de buurt en vandaar dat dit een belangrijke plek is. Vandaag zijn we buiten de tuin voorjaarsklaar aan het maken. Een grote voorjaarsschoonmaak kun je het wel noemen. Maar ook het composteren en het aanvullen met meststoffen van alle groentebakken. Naast dat we allerlei klussen in de tuin doen, hebben we ook nog een ander projectje draaien. Dat is namelijk het timmeren van mooie tafels voor deze binnenruimte en straks ook voor de stadstuin, zodat we daar een terras kunnen maken. Vandaag hebben we een landelijke dag van NL Doet, van het Oranje Fonds. En we gaan daar ook samenwerkingsverbanden aan. Dit keer hebben we niet alleen vrijwilligers uit de buurt gevraagd, maar ook een andere organisatie die zich aanmeldde. Dat was het Credo Huis, maar ook Aptus, die ons de know-how geeft van alle planten. Hier aan de tafel, daar hebben ze alle zaden voor gezaaid en daarnaast ook nog met een bepaalde treatment van Aptus behandeld, zodat we ook zien dat deze een echte booster krijgen. Als ik kijk naar de toekomst, dan zouden we heel graag het Lefteam op verschillende locaties in Nederland gaan uitrollen. Op sommige plekken in Nederland loopt het team al, maar niet met een fysieke plek, maar wel dat er een aanval tegen de schooluitval is. Er zijn al preventielessen die nog steeds worden gegeven in heel Nederland. Alleen hier in Maastricht zijn wij de eerste die ook met een fysieke plek zitten. En dat is hier bij Coöperatie Blauwdorp in de wijk Blauwdorp van Maastricht. Jongeren hebben echt de toekomst. En daarom zullen we ook ervoor moeten zorgen dat ze gaan doen waar ze goed in zijn. Dat ze hun talent ontdekken. Want alleen dan komen ze op een plekje terecht en houden ze het ook vol. Dan is het geen kwestie meer van volhouden, maar kunnen ze met heel een passie werken. En doen waar ze goed in zijn.